Een soort volk van de man bij FVC. Want ze winnen alle nieuwsgierig naar de nieuwe selectie van Cambuur. Die het haar goed versterken had. Nog een nieuwe namen in de selectie. En de verwachtingen binnen dus echt direct een stuk hoger. Trainer Jurrie Koolhof neemt de tijd voor zijn fans. En hij roept alle spelers even binnen om haar te presenteren aan het publiek. Eén stapje naar voren. Moet ik zeggen dat we een aardige selectie bij elkaar hebben gekregen. We zijn er wel 14 kwijtgeraakt. Zeg maar vanaf het begin competitie tot het einde van de competitie. We hebben er 14 spelers verloren en we hebben er 9 terug. Dus dan zou je zeggen, in de aantallen zijn we achteruit gegaan. Maar ik denk dat we in kwaliteit zeker de goede kant op zijn gegaan. Een van de grote talenten niet onlutsnet is Michael Jansen. Hij had een verliezen bij Vitesse en Feyenoord, maar had ook een oorverleden. Ja, ik heb hartritmestoornis gehad. Dat is eigenlijk het enige, dus ook genoeg. En daar heb ik 1,5 jaar mee gelopen en ja, nu is het weer goed. Is dit voor jou, deze stap naar Cambuur, dan ook een soort test om te kijken van of je er weer helemaal echt aan toe bent? Nou, niet echt een test. Ik ben van mezelf wel overtuigd dat ik weer de top kan halen. En ik denk dat Cambuur daar mij mee kan helpen. Hij kan bij ons minder verdienen dan hij weer in een andere club zou kunnen verdienen. En toch heeft hij heel bewust voor Cambuur gekozen. Gewoon omdat hij zegt van ik wil in de eerste divisie spelen. Ik heb absoluut weer een jaar nodig om goed op mijn oude niveau te komen. En de kans dat mij dat lukt vind ik bij Cambuur veel groter dan bij een andere club. De voetballers binnen in de eerste divisie net een soort publiek bent. Maar hier bij Cambuur is zelfs op het training een protovolk. Toch wel nieuwer voor een protespelers. Dat is ook een van de redenen waarom de meeste spelers zijn gekomen. Denk ik. Het leeft hier, het is echt een stadsclub. En het is natuurlijk mooi om straks, als het goed gaat, voor 5, 6, misschien wel 7000 man te spelen elke thuisstrijd. En daar gaan we voor. We kunnen nooit alles krijgen, want wat hier staat zijn wij met z'n allen. Elke club zegt elk jaar aan het begin van het seizoen: we willen beter presteren als vorig jaar. Nou, 16e worden is al beter. Nou, ja, dat is in principe wel beter, maar daar ga ik niet voor. Ik heb in de Bosch 6 jaar lang, 7 jaar lang bij de Bosch gespeeld. Soms Eredivisie. Ja, altijd bij de eerste 5 banen. Dus 1 jaar niet volgens mij. Dus ik ben wel redelijk gewend om boven die mee te draaien. En ik denk ook dat ik voor mezelf kijk dat ik dan beter voetbal als we ergens voor spelen. En ik denk dat het voor meer jongens is. Het is toch mooi als een vol stadion dadelijk is. Dat je bij de bovenste 5 speelt. Misschien wel hoger. En dat je een mooie wedstrijd hebt elke week. En dat is toch een mooie drive. En ik denk dat iedereen daar wel van bewust moet zijn dat we dat kunnen halen. Want we hebben een aardig team staan. En ik denk dat het wel reëel is om daar bij de eerste 5 mee te gaan doen. De doelstelling is absoluut een linkerrijtje. En we willen nu mee gaan doen dit jaar om prijzen te gaan halen. Dat is wel de absolute doelstelling. En dat mag wel een periode zijn of op de ranglijst. Maar in ieder geval we moeten naar de linkerkant toe om de aanval te doen op de top. Er hing het een fleurige sfeer op de training. En dat komt net alleen nog van het waar. Er heerst optimisme in de groep. Er is het gevoel dat er wat te hellen is dit seizoen. Ik denk dat je een hele mooie selectie, als je om je heen kijkt, een hele mooie selectie bij elkaar hebt. Dat schept dus verwachtingen. Ja, dat mag ook. En waar liggen die verwachtingen ergens? Ja, ik denk dat dat sowieso bij ons nog uitgesproken moet worden. Maar dat we wel minimaal het linkerrijtje en play-offs moeten halen. Nou ja, goed. Een bal binnenkant erin of eruit heb je niet in de hand. Maar ik denk wel dat je mag verwachten in ieder geval dat er sowieso beter gepresteerd wordt als vorig seizoen qua rangschikking. En nou goed, als je kijkt naar het spelersmateriaal, dan moeten we gewoon, ik denk bij de eerste 5 eindigen. En ik denk dat het wel een reële doelstelling is. Dus einde van het jaar mag je me wel even gaan vragen of dat gelukt is. En dan Michael Jansen, 24 jaar. Hij is weer zo'n verkeerde van zijn hartritmestoornissen. En hij staat te popelen om weer te beginnen. Ik heb er heel veel zin in. Ik kon niet wachten tot de voorbereiding ging beginnen. En nu kan ik niet meer wachten tot 8 augustus, tot de eerste wedstrijd begint. Het kan maar niet snel genoeg gaan voor mij. En dan het stadion, want het kunstgas is er vanzelfs uit, maar het nieuwe gas is nog net helemaal klaar. Hopelijk is het op die rij voor de competitie.